Nee, dat heb ik hier nog. Dat heb je eigen microfoon ook, toch? Ja. Ja, precies. Ik zou erop gaan zitten. Ik zou erop gaan zitten. Hè? Nee, ben je gek? Ik heb hoogtevrees. Mij te gevaarlijk, die zwarte beesten. Ja, dat je er zo op gaat zitten, trein. Nou, dat doe je toch niet, of wel? Zeg je? Oh. Goedemorgen. Wij gaan van start met de IBOP in Barga. Wij beginnen met nummer 2 uit de catalogus. Fleur Timmermans met Iva van Veldzicht. Fleur, als jij het zover bent, mag je starten. We wensen je succes.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Iva van Veldzicht, voorgesteld door Fleur Timmermans. Een paard met veel trit in de benen. Maakt ook houding. Daar zit ook een beetje het probleem in dat wij willen graag meer lichaam. Heb ik geen geluid? Heb je nu wel geluid? Ja? Oké. Nou, even waar wij ervan vinden. Mooi type merrie. Heb je geluid? Ja, wel. Nee. Wacht, dat is ook niet. Zo proberen? Nu wel? Ja, nou. Ik steek bijna in de mond. Bij een chique merrie heb je onder het zadel een merrie met veel trit in de benen. Het probleempje is dat ze drukt zich te veel op. En daardoor krijgt ze moeite met de balans en mist daar een stukje lichaamsgebruik, ruggebruik. Daarvan krijgen we weer dat het achterbeen te veel onder de massa, of achter de massa blijft. We willen graag dat het achterbeen meer doortreedt. In de galop blijft ze dan ook te hoog in het kruis. In de gewone stap willen we ook dat ze meer doortreedt in het achterbeen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. 6,5 voor de stap, 6,5 voor de draf, 6 voor de galop, 6,5 voor houding en balans, 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen, 7 voor de impuls, maakt een totaal van 71 punten. Gaan wij verder met nummer 3. Margetta van der Warm, voorgesteld door Esther Hoekstra. Esther, als het zover is, mag je starten.
We hebben gekeken naar de landskapstaren van de Warren, met Esther Hoekstra. Netjes voorgesteld. Wat we graag zien, dat in het hele gebeuren dat we de houding wat meer bergop willen zien. We zien ook wel dat het paard nog een beetje aan kracht moet winnen. Dat heeft te maken met de leeftijd, denken wij. Maar we zien wel enig talent daarin. De stap is wel zuiver. Een beetje een dansende passtap. Daar zou hij zich wat meer mogen loslaten. In de draf zou het achterbeen iets meer mogen ondertreden. Hij verruimt wel iets. En in de galop zien we het geheel wat meer bergopwaarts graag. Hij mist daarin ook nog wat balans. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6, de draf een 7, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 70 punten. Dan gaan we verder met Nienke van de Spokendam, gereden door Sandra de Hoos. Sandra, als je klaar bent mag je beginnen. Slangenvolgen met 3 boven. C en M, overgang, arbeidsstap. B, afwenden. C, arbeidsklap links aanspringen. EBE, grote volte aan de sprongen middengelap. EBE, grote volte aan de sprong middengelap. K en A, overgang arbeidsdraad. F, E, van hand veranderen.
volte hout strekken. Tussen E en H duidens op maat maken. C en M arbeidsgelap rechts aanstrengen. B, grote volte, enkele sprongen middengelap. F en A, overgang, arbeidsdraf. KXM, verhand veranderende middendraf. Tussen E en K, overgang, arbeidsstap. E en K, overgang, arbeidsstap. KAF, de hals laten strijken. F teugels op maat maken. FXG wenden. Tussen X en G, hand houden en drukken. Gekeken naar de verrichting van Nienke van Stokkerdam, voorgesteld door Sandra. Fijne merrie, veel houding, hele constante houding. Dat is eigenlijk waar de merrie door opvalt. Loopt in principe een hele constante verrichting, mooi sterk achterbeen. Als we iets willen zeggen, soms de merrie soms nog even iets meer uit de schouder willen laten komen. Hè. Dat zie je dan ook met zo'n verruiming in de middendraaf dat hij daar wat moeite mee heeft. Maar stapt zuiver, stapt actief, heeft mooi lichaamsgebruik. De draf ook, zijn arbeidsdraf is constant dezelfde houding. Iedere pas is hetzelfde. De galop links iets meer moeite om bergop te blijven. Rechts doet ze dat gemakkelijk. Springt goed onder de massa, heeft gewoon mooie techniek. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor de stap, 7 voor de draf, 7 galop, 7 houding balans, 7 souplesse, 7 voor het schakelen en een 7 voor de impuls geeft 77 punten. Dan gaan wij verder met nummer 5. Nelske Maaike, voorgesteld door Ria Wier. Ria, als jij zo ver bent, mag jij straks starten. Succes!
het hakje voorbij.
Goed, we hebben gekeken naar Nelske Maaike met Ria. Paard wat de hele proef door nog een beetje moeite heeft met zijn lichaam en wat kracht mist. We zien ook dat het hoofd wat kantelt steeds. Dat gaat eigenlijk de hele proef ook door. De stap is wel zuiver, maar mist de ruimte. We zouden daar graag wat meer lichaamsgebruik willen zien. In de draf is hij wat neerwaarts en heeft hij moeite met het ondertreden van het achterbeen. Dan mist hij ook de kracht wat. Hetzelfde zien we ook in de galop. Met name op de rechterhand zien we dat hij zelfs moeite heeft met de viertaks. Ook daarin zien we wat meer lichaamshouding graag. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, draf 6, galop 5,5, houding en balans 5, souplesse 6, schakelen een 6, impuls 6,5, totaalscore van 63,5 punt. Dan gaan we verder met Bente, gereden door Annemaries de Leeuw. Als je klaar bent mag je met je proef beginnen.
EBE, grote volte halstrekker. EBE, grote volte halstrekker. Tussen E en H, zullen we op maat maken? En tussen C en M vanaf rechts. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M vanaf rechts. BEB, grote volte en ingespannen middenblad. BEB, middenblad. Tussen F en A eraf. Tussen F en A eraf. Dan KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen middendraf. E en K, stap. E en K, stap. KAF, halsstap. E en K, stap. KAF, halsstap. Bij F teugels op maat maken. Dan FXG wenden. X en G alt houden met voeten. FXG wenden. X en G alt houden voeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Bente, voorgesteld door Amaris de Leeuw. Een paard wat opvalt doordat hij gewoon heel correct is afgericht. Heel netjes voorgesteld, daarvoor alvast onze complimenten. Er zijn natuurlijk ook wel kritische noten. En dat is gewoon, hij loopt gewoon de hele proef gewoon in hele constante houding, heel constant in balans. Met name in de draf zullen we het achterbeen meer onder de massa zien treden. Ook gewoon in een verruiming. En dan kijken we ook even gezien zijn leeftijd. Vinden we dat hij daar iets tekort komt voor echt een hoog cijfer. De gewone arbeidsdraf zeggen we ook, willen we het achterbeen ook nog meer onder de massa zien. Maar in verhouding dat gewoon iedere pas hetzelfde, heel constant, mooi in balans. Maar de verruiming, dat haalt hem dan toch iets naar beneden. En we zullen soms nog net iets meer lichaamsgebruik, een beetje meer souplesse willen zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor de galop, 7 voor houding en balans,
Een 6,5 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen en een 7 op de impuls. Geeft een totaalscore van 75,5. Dan gaan we verder met nummer 7. Brachach S van de Noets, voorgesteld door Christina Dijkstra. Christina, jij mag straks starten. Succes.
Wij hebben gekeken naar het Baraga van de Noets. Paard met heel veel looplust, straalt ook heel veel kracht uit. Hij zou in de aanleuning een beetje vriendelijker mogen zijn, denken wij. Maar op zich, ja, prima presentatie zo. In de stap heel actief, met veel ruimte. Ook ook veel uit de schouder. De draf actief achterbeen, beweegt op de goede kant op, ziet er heel krachtig uit. Zou iets meer uit de schouder misschien mogen komen. In de galop straalt hij ook wel veel kracht uit. Met een goede techniek zou het beeld iets meer opwaarts mogen zijn. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 8, de draf een 7,5, galop 7, houding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 8, totaal 79,5 punt. Dan gaan we verder met nummer 8. Dat is Hauke van de Nijmonne met Ludo van der Weijden. Ludo, als je klaar bent mag je beginnen straks.
Wij hebben gekeken naar nummer 8, Hauke van der Nijenmonen, voorgesteld door Ludo van der Weijden. Ook een paard met heel veel go, weet zich goed te presenteren. Als we er iets van willen zeggen is dat hij even iets smakelijker in de aanleuning bij tijd en wijlen mag. Hè. Loopt soms toch iets met open mond. Maar het is een paard met veel techniek in de benen. De stap is zuiver, heeft heel veel lichaamsgebruik. En de draf mooi, laat mooie verruiming zien, is verder heel constant in de draf. De galop ook, de gonggalop, arbeidsgalop, heel constant. Verruiming wordt hij soms iets hectisch en heeft nog even wat moeite om terug te schakelen. Neemt niet weg dat we gewoon naar een heel goed paard hebben gekeken. Wij hebben de volgende cijfers dan ook gegeven. Een 8 voor de stap, een 8 voor de draf, een 7 voor de galop, een 6,5 voor houding en balans. Vandaar hebben we toch even dat stukje aanleuning in meegenomen. Souplesse een 7, schakelen een 7 en de impuls een 8. Geeft een totaalscore van 81 punten. Dan gaan we verder met nummer 9. Ina SG, voorgesteld door Pietie van den Berg. Pietie, je mag zo direct starten als de baan vrij is. Succes!
Wij hebben gekeken naar Ina SG. Een heel sympathiek beeld, gepaard met een mooie houding. Wel wat kort in de hals. We zouden graag zien dat er iets meer op lengte gereden gaat worden. De stap is wel zuiver, maar wat beperkt in de ruimte. En daar zouden we graag wat meer ruimte in willen zien. De draf actief, gemakkelijk in het verruimen. Ook de galop, goede techniek. Springt wel onder en ook wel bergop, maar zou wat resoluter mogen zijn in de overgang naar voren. Wel een hele mooie houding erin. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, draf 7,5, galop 7,5, houding en balans 6,5. Daarin graag wat meer lengte in de hals. Souplesse 7, het schakelen 6,5. Daarin kan hij wat resoluter zijn in het naar voren schakelen. Impuls 7 en totaalscore van 75,5 punt. Dan gaan we naar nummer 10, dat is Kater van Friesenhoofd, Altmark met Lotte Baks. Als de baan vrij is mag je beginnen. Zo. Ja? AXC binnenkomen, arbeidsstraf. Ah, goed.
Oh, en we vallen zo diep naar beneden zo meteen. Ze kunnen de punten gewoon niet optellen. We hebben gekeken naar nummer 10, Kate van de Vriesenhoven Altmark, voorgesteld door Lotte Baks. Het is een leuke merrie. Een merrie die nog wel een beetje moet groeien in zijn kracht. En dat valt dan vooral op in de draf. Hè. Dan, het achterbeen moet nog wat, loopt de goede kant op, maar moet nog wat sterker worden. En door het ontbreken van de kracht zie je ook nog een beetje een wisselende aanleuning. Momenten heel mooi en dan is het ook nog even weer wat kwijt. De stap is heel goed, treedt goed onder, treedt resoluut door, mag nog iets meer ruggebruik gaan tonen. De galop is heel goed opwaarts, springt mooi vanuit de schoft en vinden wij dan ook haar beste gang vandaag. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, 8 voor de galop, 7 voor de houding en balans, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen en 7 voor de impuls. Maakt een totaalscore van 79 punten. Ja. Nee. Dan gaan we verder met nummer 12, Martin J., voorgesteld door Natasja Scholten. Natasja, als de ring vrij is, mag je starten. Succes.
We hebben gekeken naar Marten J. met Natasja Scholten. Het paard met veel looplust en houding, constant en ook wel een nette proef. In de stap actief en zuiver en ook wel met ruimte. De draf correct met actief achterbeengebruik. Hij wordt met het verruimen wel wat loperig daarin. De galop zou het aanspringen iets duidelijker mogen zijn. De arbeidsgalop met name daarin. Bij het verruimen springt hij wel wat meer door. Hij mist daarin nog wat kracht en blijft wat hoog in het kruis. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, de draf een 7, galop een 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, het schakelen een 6,5 vanwege het aanspringen en galop, impuls 7, totaalscore van 75 punten. Dan gaan we verder met de volgende combinatie, dat is nummer 22. Tjarda van Groot Altena met Lotte Nefkens. Als de rijbaan vrij is, mag je beginnen. En 14 zijn er ook niet? 13.
hebben gekeken naar de verrichting van het Tjaat van Groot Altena, voorgesteld door Lotte Neskens. Wat willen wij ervan zeggen? Wij vonden hem, of we hadden hem liever iets frisser, iets fruitiger voorgesteld gezien. Het paard blijft ons te traag in het achterbeen en treedt daardoor niet genoeg onder de massa. Daardoor heb je ook te weinig een opwaartse houding. Het paard moet meer bergop. De eerste gedeelte stap, CM stap B afwenden, was hij erg gespannen. Ook geen lichaamsgebruik, miste ruimte. En het stap wat je moest verruimen, werd het wel beter. Dus de draad, met name in de draf, dat hij gewoon heel traag in het achterbeen is. Je kan zeggen, ja, het paard heeft een zweefmoment, maar dit is een verkeerd zweefmoment. De galop springt te weinig door, blijft te hoog in het kruis. We willen gewoon dat het achterbeen meer onder de massa springt, waardoor je dan ook meer die opwaartse houding gaat krijgen. Dus we konden er helaas vandaag niet zoveel punten aan kwijt. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven. Een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop, een 6,5 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 6,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 7,5 punt. Gaan wij door met de laatste combinatie onder het zadel. Mira van Stal Sipma, voorgesteld door Sandra de Groot. Sandra, als de baan vrij is, mag je starten. Succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. EPE, grote volte. FX H van hand veranderen, enkele passen middendraf. C, slangenvolte en 3 bogen. C&M, overgang, arbeidsstraf. B, afwenden. E, linkerhand. K en A, overgang, arbeidsdraf. NSC, arbeidsblad, links aanspringen.
sprongen midden geland. F en A overgang uit Maastricht. KXM van hand veranderen, medendrag. E en K, arbeidsstap. E en K, arbeidsstap. KAF, halstrekken. F willen ze maat maken. FXG wenden is een XG aanhoudend groeten. Wij hebben gekeken naar nummer 14, Mira van stal Sitma. Een paard met een mooie houding, met heel veel activiteit, veel looplust. Wat hem soms nog wel een beetje tegenwerkt. We denken ook dat het paard nog wel wat mag groeien in kracht en daardoor wel talent heeft voor de toekomst. Maar het hele beeld doet nog wat groenig aan. De stap is nog wat breekbaar, mist ook de viertak soms. We zouden daarin graag ook wat meer ruimte willen zien. De draf is correct en mooi uit de schouder, maar daar zou die nog wat sterker in mogen worden. De galop doet nog wat groenig aan, mist ook nog wat balans erin. Op de rechterhand gaat dat wel iets beter. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 5, de draf een 7, de galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, totaalscore van 71 punten. Dan is het nu even een korte pauze, denk ik. Dan gaan we straks verder met de aangespannen combinaties.
Kinderen. Kinderen. Maar de rest niet. Precies. Dat zoek ik kennen. Wij hebben er nog meer wat. Wat is de nummer naast de hoofd? 16. 16. Dat staat duidelijk op de
AC binnenkomen, arbeidsdraf. C, rechterhand. Linkerhand. Rechterhand. Rechterhand. Oh ja, EB1 grote volte. Zeg dat. EB1 grote volte. FXH veranderen. FXH veranderen, daarbij enkele passen midden eraf. C, slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. B, afwenden. B, afwenden. E, linkerhand. E, linkerhand. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Lijkt me best wel zwaar hoor. Ja, tussen M en C, arbeidsgelop links aanspringen. Tussen M en C, arbeidsgelop links aanspringen. EB, grote volte, enkele sprongen middengelop. EBE, grote volte, enkele sprongen middengelop. KA, overgang arbeidsdraf. KA, overgang arbeidsdraf. FE, van hand veranderen. FE, van hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. EBE, grote volte, hals trekken. EH, teugels op maat maken. EH, teugels op maat maken. CM, overgang arbeidsgelop rechts aanspringen. CM, arbeidsgelop rechts. BEB, grote volte, enkele sprongen middengelop. FA, overgang arbeidsdraf. FA, overgang arbeidsdraf. KXM, veranderen in middendraf. KXM, veranderen in middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. KAF, vaart hals laten strekken. KAF, vaart hals laten strekken. F, teugels op maat maken.
XG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Want heel bij de proef zakt het gewoon in. Ja. Ik kan me net lang losrijden. Net niet, helemaal niet. Maar die jongens krijgen geen trotten staan. Nee, dat doen we. Hij staat nog meer naar de koers in de bos. Klopt. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Grietje Lauwers. Een paard wat nog een beetje een wisselende vertoning laat zien. Paard. Hoort u mij? Ja? We hebben gekeken naar de verrichting van Grietje Lauwers. Een paard wat wisselende vertoning laat zien. De stap die is wat beperkt. Stap soms kort lang. Hè. De stap moet constanter. Het is zuiver. En dan stapt hij ook zo even weer kort lang. En hij mist gewoon ruimte en lichaamsgebruik in de stap. De draf die is heel krachtig. Komt goed met achterbeen onder de massa. Kan met de verruiming nog iets meer uit de schouder komen. Ja, de galop, dat vinden we nog een beetje onstuimig. Hè? Hij heeft nog te veel snelheid nodig. En daardoor heeft hij ook wat moeite met de balans. Dus wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 6 voor de galop, 6,5 voor houding en balans. Souplesse 6,5, schakelen 6,5 en de impuls een 7. Geeft een totaalscore van 72 punten. Gaan wij verder met nummer 15. Jelsje van Engberdina Hoeve. Voorgesteld door Suzanne Wendt. Suzanne, heel veel succes.
Dankjewel, Suzanne. Suzanne heeft vrijwillig de baan verlaten. We gaan verder met nummer 17. Dat is Mrs. Borgzorg, gereden door Henk Hammers. Even één keer volgen.
AXC binnenkom in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, middendraf. FXH van hand veranderen, middendraf. C slangenvolte 3 bogen. C slangenvolte 3 bogen. Tussen C en M overgang stap. Tussen C en M overgang stap. B afwenden. B afwenden. E linkerhand. E linkerhand. Tussen K en A overgang draf. Tussen K en A overgang draf. FE van hand veranderen. Shit. Nu was het eigenlijk even galop moeten aanspringen tussen M en C. Galop aanspringen tussen M en C. Linksaf zo meteen. Gaan we naar A toe. Gaan we naar A toe. Gaan we naar A toe. Tussen, hier heb je A en K arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidslinks. Galop links. Tussen M en C galop links. EBE grote volte middengalop. EBE grote volte middengalop. EBE grote volte, ja. Tussen K en A draf. Tussen K en A draf. FE van hand veranderen. FE, hij is weer goed. Van hand veranderen. Niks weg. EBE, grote volte hals trekken. EBE, grote volte hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen E en H, teugels op maat maken. C en M arbeidsgalop rechts. C en M arbeidsgalop rechts.
WEB grote volte middengalon. WEB grote volte middengalon. Tussen F en A arbeidsdraf. Tussen F en A arbeidsdraf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen middendraf. Tussen E en K stappen. Tussen E en K stappen. KAF halstrekken. Tussen KAF halstrekken. Bij F teugels op maat maken. Bij F teugels op maat maken. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G halt houden en voeten. Ik kreeg zwart beeld. Dus toen... Ja. Mooi stukje stappen, ze kijken het dan nog niet. Mooi stukje stappen. En als ze direct met de andere punten klaar zijn, ga je draden. Ben je ook aan? Nee, ik lach een keer. En geef dat maar. Nou, weet ik niet, maar... Dan moet je helemaal niks hebben. Nee? Natuurlijk niet. Ik dacht toch mijn telefoon en dan krijg je Ja, maar dat geeft toch helemaal niet. Nou, dat hebben we het nummer van hebben. Dus ik doe heel rustig opnieuw, ga maar weer naar gaan. Ja. Dus daar ging het fout. Ja, maar dat geeft niks. De peer liep goed. Als je nou niet slaagt, dan... Wij hebben gekeken naar de verrichting van Mrs. Buitenzorg, Boszorg, excuses, Henk Hammers. Ja, een paard met heel veel talent. Een paard wat van nature heel erg opwaarts is, waar een hele goede motor in zit. Het talent zit hem soms nog iets in de weg, in de zin van dat hij met de verruimingen soms een beetje moeite heeft om het balans te houden. Van hij heeft zo'n grijpend voorbeen. En om dat dan allemaal gelijk te houden, daar heeft hij dan soms nog moeite mee. Maar we konden wel naar mooie cijfers komen. Voor de stap een 7, draf een 7,5, galop een 7, houding balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 80 punten. En we weten wel zeker, als het paard nog meer uitgebalanceerd is, dat die score echt nog omhoog. Succes! Wij gaan door met nummer 18. Mare van der Lege Kreen wordt voorgesteld door Jalmer de Groot. Jalmer, als de baan vrij is, mag je starten. Succes. Binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. Heel goed. Goed kijken waar je heen rijdt. Kijken waar je heen rijdt. Goed. C, linkerhand. Niet hard.
EBE, grote volte. EBE, grote volte. Goed, de buitenkant eraan. FXH, van hand veranderen, enkele passen, midden eraf. Dus hier iets terugrijden. Goed, zo aan elkaar houden, door links. Terug. C, slangenvolte, 3 bogen, niet hard. Goed. Verbinding houden, tikje bij. Tussen C en M, arbeidsstap. Net het hakje zoals bijna stap. Tussen C en M, stap. B, afwenden. Mooi afwenden nu al. E, linkerhand. En al afwenden, niet te veel rechtdoor. Het wend maar af, hebben ze het makkelijker. Goed zo, braaf. En praten, en praten, en verbinding houden. Goed. Braaf. Tussen K en A eraf. Tussen M en C, galop links. Tussen M en C, galop links. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A eraf, tussen K en A, dus voor de hoek. En dan F, E, van hand veranderen. F, E. En dan E, B, E, een grote volte, de hals laten strekken. Actief houden. Actief houden. Actief houden. Tussen E en H teulse maat. Tussen E en H teulse maat. Tussen C en M arbeidsgalop. BEB grote volte middengalop. Tussen F en H eraf. KXM, hand veranderen, midden eraf. Terug. Tussen E en K, overgang stap. Goed zo nagevelijk, tussen E en K stap. En dan hals trekken. Zo ja, super. Zo, FX, wenden. Zo, doorstappen. Zo, super.
Zo geluid? Ja? Oké. Goed, we hebben gekeken naar Mare van de Lage Geen met Jalmer. Paard met veel activiteit, is in zijn houding nog wat zoekende. En daardoor heeft hij ook wel een beetje moeite met balans. We denken dat er wel een paard is met mogelijkheden voor de toekomst, maar het geheel doet nog wat groenig aan, waardoor de verrichting niet altijd heel constant is. De stap, daar heeft hij wat spanning in, is wat gehaast en daar mist hij dan ook de ruimte. De draf is ook correct, wel correct met voldoende ruimte. Dan de galop, daarin heeft hij nog wat moeite en vooral op de linkerhand. Dat moet ook dat gaat nog een beetje aan de gaas, dat kan allemaal. Op de rechterhand is hij daar veel beter in en veel meer rust en ook balans. We hebben de volgende cijfers gegeven, de stap een 6, de draf een 7, de galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, totaalscore van 73 punten. Dan gaan we verder met nummer 19, Kristal du Scharrar met Sibera Menkema. Als de baan vrij is, Sibera, mag je beginnen.
hebben gekeken naar de proef van Kristal Saraf, voorgesteld door Siebert Minkema. Paard wat van nature goed bergop loopt en ook wel goed achterbeengebruik heeft. We vonden alleen dat het paard een heel erg hoog tempo werd voorgesteld. De stap is zuiver, maar mag nog wat meer bodem pakken bij de verruiming. En de draf is actief, maar is iets hoog tempo. En dan zien we de eerste verruiming is heel mooi. De tweede, dan overloopt hij zich toch. Waardoor uit balans raakt. De galop staat ook wat verschil in. De linker galop had hij toch ook nog iets meer tempo voor nodig. En de rechter galop was op zich rustiger, maar weer iets minder bergop. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor de houding balans, 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 75 punten. Nee. Wij gaan verder met de volgende combinatie. Ilaya van Jensen Plets, voorgesteld door Jelmer Chardon.
gekeken naar Ilja van Gentjeplits. Mooie naam. Gereden door Jelmer. Ja, we hebben genoten van de presentatie. Een paard met vele houding, souplesse, goed achterbeengebruik. En we denken dat het een paard is met veel talent. Soms een beetje overenthousiast, wat hem dan een beetje in de weg zit in de overgangen. Goed, de stap is zuiver, maar een beetje afgepast. Daar zien we graag wat meer ruimte in. De draf heel actief. Met zweefmoment en gedragen. De galop, daar waren we ook heel enthousiast over. Mooi opwaarts met ruimte, bergop en heel veel controle erover. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6, draf 7,5, galop 8,5, houding in balans 8, souplesse 8, schakelen 8, impuls 8, totaalscore van 84 punten. Dan gaan we verder als de baan vrij is met de laatste combinatie. Dat is V van de Klei, gereden door Aga Okkema. AXC binnenkomen arbeidsdraf. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH veranderen. Daarbij enkele passen middendraf. FXH veranderen. Enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C en M, overgang arbeidsstap. Dus C en M, overgang arbeidsstap. B afwenden, B afwenden. E linkerhand, E linkerhand. Dus K en A over en draf. K, A, draf. Dus het M en C, arbeidsklop links aanspringen. Dus het M en C, arbeidsklop links aanspringen. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A over een arbeidsdraf. Tussen K en A over een arbeidsdraf. F even hand veranderen. F even hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. BEB, grote volte, hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken.
CM, arbeidsklop rechts aanspringen. Tussen C en M, arbeidsklop rechts aanspringen. B voor de volte tussen F en A over een arbeidsdraf. Tussen F en A over een arbeidsdraf. K, X, M, veranderen in de middendraf. K, X, M, veranderen in de middendraf. Tussen E en K over een arbeidsstap. Tussen E en K over een arbeidsstap. K, A, F. Qua de hals laten trekken. K, A, F. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G, halthouden groeten. Van de 2, voorgestelde wagen. Een paard ook met veel talent, hè? Veel houding, souplesse, goede techniek in de benen. Er trad hier en daar nog even wat spanning op, waar hij vooral in de stap wat moeite mee had. Bleef daardoor wat afgepast stappen. En de draver maakt hij veel houding, sterk achterbeen. En de galop is iets wisselend, de ene kant wat gemakkelijker dan de andere kant. Maar we zien wel goed onderspringt achterbeen, dus daar worden we wel blij van. We hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6 voor de stap, een 8 voor de draf, 7 voor de galop, 7 houding balans, 7 souplesse, 7 voor het schakelen en 7 impuls, geeft 77 punten. Dit was dan de laatste combinatie voor vandaag. Dus sluiten we hiermee de IBOP af. Dank voor het kijken en tot de volgende keer.